Even kijken hoor. Welkom in mijn hobbykamer. Dit is mijn domein. Wat vind je zo mooi aan treinen? Dat ze zo leuk rijden. En het geeft ontspanning. Want een hobby is leuk, maar het geeft wel een spanning weg. Als je gestrest bent of iets dergelijks, je raakt je stress kwijt via het modelspoor. En boterbouw en weet ik veel. Hoe lang is muziek al een passie van jou? Heel lang. Ik ben met 11 jaar begonnen op een kerk. Nee, 6 jaar op een harmonium. Als ik 1 keer los ben, dan is het klaar. En dit is het leukste ervan. Je hebt je linkerhand kan je bewegen. Wat bedoel je daarmee? Nou, revalidatie. Hè? Het is een klein beetje revalidatie, want ik heb nog nooit gerevalideerd. Want wat is er met jouw linkerhand? Nou, die is dus verlamd. Maar ja, verlamd, hij kan alleen maar dit, meer ook niet. Als je een herseninfarct hebt gehad aan de linkerkant, dan ben je ook aan de linkerkant geraakt. Ik heb het nou ook gekregen in 1996. Maar je leert ermee mee leven. Voorbeeld is, erin schuiven, huls pakken, maar dan heb je dit namelijk, dat je dus eerst je handje open moet maken en dan dit huls erin zetten. Soms dat wil je niet en dan wil je graag doorzetten en dan is het eventjes hopla en dan meewerken. Zo doe je dat. En je bent wel heel positief en heel fleurig. Ja, zo hoort het ook. Je kan wel bij de pakken neerleggen, maar ja, dat wil niet. Want als je bij de pakken gaat neerleggen, dan ga je een kastplantje worden en dat moet maar niet. Het is in elk geval geen aanrader voor mensen die dus deze rottige handicap hebben om zich bij de pakken neer te gaan liggen. Want dat wil niet. Tros zetten. Gewoon doorzetten. Doe ik ook. Staat het erop? Hartstikke goed. Oké, joepie! Ja, dat is een mooie wat. En dan ben ik geslaagd. Zeker.